Deze film van de stichting DSDT gaat over DM-montage en het testen van de bollen bij een DS. Deze DS heeft 4 veerbollen, zoals alle DS'en. Een voorraadbol, die gaan we ook DM-monteren. Maar omdat dit een idee is, heeft hij geen remaccu. Bij DS'en zit er wel een remaccu, dus dan moet je 6 bollen controleren en eventueel op druk brengen. Om de veerbollen te vervangen moeten we eerst het systeem helemaal drukloos maken. Anders zou er veel LAM verloren gaan bij het losdraaien van de veerbollen. Daarom begin ik eraan om de auto helemaal in zijn laagste stand te zetten. Helemaal naar beneden, zodat de auto helemaal door zijn voegen heen zakt. Nu moet ik het hoofddruksysteem van druk afhalen. Dat doen we door dit boutje 12 mm kop een kwartslag los te draaien. Ik laat het eventjes hier zien, omdat helemaal in de diepte deze hoogteregelaar zit en we dat moeilijk kunnen filmen. Maar je draait dus deze een kwartslagje los en dan is die van druk af. De eerste veerbol ga ik nu demonteren, dat is deze. Even kijken of het systeem goed drukloos is, dan kan ik hem zo'n beetje bewegen. Dat betekent dat hij helemaal drukloos is en nu kan ik die bol eraf gaan draaien. Wat ik wel eerst doe is even een doekje er hieronder leggen, want er zal toch altijd een beetje LAM uitlopen en dan wordt het niet zo'n vieze bol onder de motorkap. En als ik nou geluk heb en bij een vorige montage die bol niet te vast is gezet, kan ik hem gewoon met de hand losdraaien. Maar ik heb geen geluk. Dan doe ik het met een kettingtang. Daarmee kan je echt veel kracht zetten. Ja, hij komt. Kijk maar, ik kan de tang eraf en kan ik hem verder met de hand losdraaien. Bij de linkerkant zal je zien dat eigenlijk bijna altijd dit verlengstukje, wat niet bij de bol hoort, mee losdraait. Dat moet ik er straks in de bankschroef eventjes afhalen om op een andere bol te monteren als ik straks weer ga monteren. Rechterbol. Eerst even kijken weer of die goed drukloos is. Ja, en probeer even of ik hem met de hand los krijg. Ja, ik heb geluk. Deze kan er gewoon met de hand af. Doekje eronder tegen de lekolie. En daar hebben we de bol. De achterbollen kan je van onderaf heel goed benaderen. Daarom doe ik de auto met de brug omhoog. Ja, als je dat niet hebt, dan zou je met een krik en uiteraard ter beveiliging assteuntjes moeten werken en dan kan je onder de auto gaan liggen. Linker achterbol ga ik nu demonteren. Eerst even kijken of het los zit, zodat die drukloos is. Nou, bij een achterbol kan je het eigenlijk bijna altijd wel vergeten dat je die met de hand los kan draaien. Want dit zit natuurlijk allemaal in de nattigheid en corrodeert het een beetje vast. Dus hier ga ik gelijk met de kettingsleutel aan de gang. Ik heb er ook even een lekbak onder gezet, want ook hier zal wat LAM uitkomen. En nu met de kettingsleutel losdraaien. Ja, en daar gaat hij al. Kijk, sleutel eraf. Dan zie je, die gaat er mooi af. Viel eigenlijk wel mee hoe vast deze zat. En daar komt inderdaad een beetje olie eruit. Dus ik ben blij dat ik die lekbak eronder heb gehouden. Achterveerbollen kunnen soms echt heel akelig vastzitten. In het uiterste geval, als het met de kettingsleutel niet werkt, kan je ook nog met een hamer en beitel gaan werken. Zoals hier. Dan sla je een klein moetje zo loodrecht erop. En dan kan je daarna met flinke klappen zo die bol eraf tikken. Daar beschadig je natuurlijk wel je bol mee, dus dat heeft niet de voorkeur. Bij deze methode heb je nog wel een risico dat de veercilinder mee gaat draaien. Als dat gebeurt, dan moet je opnieuw beginnen.
Dan moet je zorgen dat alle bollen er weer op zitten. En dan moet je de auto helemaal op druk brengen in zijn hoogste stand. Want als je dat doet, klemt die veercilinder zich helemaal goed af. En dan kan je alsnog met hamer en beitel de bol een achtste slagje losdraaien. Dan gaat hij nog niet lekken. En dan de hele boel weer drukloos maken. En dan kan je hem er gewoon met de hand afhalen. Voor het geval het dus heel erg vast zit. Ik heb met deze geluk, deze kan dan gewoon met de hand afgedraaid worden. Dan moet je aan het eind even opletten, want er zit een O-ring hier ertussen om af te sluiten. En die wil er nu wel eens vanaf vallen, op de grond vallen en die willen we wel bewaren, deze O-ring. Hier zit de voorraadbol. Nou, je ziet wel die, daar kan je heel moeilijk bij. Dus daar zal je nooit een kettingsleutel op krijgen. Hier eventjes om te laten zien hoe dat in elkaar zit. Drukregelaar en voorraadbol. En die voorraadbol, die moet ik nou ook nog eraf schroeven. Sommige mensen kiezen ervoor, zeker als je geen brug hebt, om deze hele unit los te schroeven. Dan moet je twee leidingen loshalen en de zogenaamde treiterslang loshalen. En dan kan je die hele unit naar boven toe halen. Het is wel een beetje puzzelen hoe je hem eruit moet krijgen. En dan kan je hem in de bankschroef losdraaien. Ik kies ervoor om gewoon op de auto die bol eraf te gaan draaien. Maar, zoals ik zei, met een kettingsleutel kom je er niet bij. En dan is eigenlijk de enige methode is met de hamer en de beitel. Ik sla loodrecht erop een moetje in de bol. Kijk, dat kan je nu zien, dat moetje. En dan zet ik de beitel een beetje schuin op dat moetje. En dan kan ik hem zo losdraaien. En nu kan ik hem verder al gewoon met zijn hand eraf draaien. Daar komt hij. Weer lekpak eronder, want ook hier komt weer een golfje olie uit. We hebben een beetje pech. De linker motorsteun van deze motor is een klein beetje ingezakt. En dat maakt dat ik met die bol net niet ertussenuit kan komen. Daarom heb ik even een steun onder het motorblok gezet. En druk ik het blok gewoon een stukje omhoog. Een paar centimeter is al genoeg. En dat maakt dat ik net wat meer ruimte krijg om die bol ertussenuit te halen. Nou, de bol zit los, maar er is heel weinig ruimte om die bol ertussenuit te halen. Dus dat is eigenlijk altijd een soort van bevalling om die ertussenuit te halen. En wat je moet doen, is de bol een klein beetje naar voren schuiven. En dan een beetje naar boven. En ja, dan door een beetje op de goede manier te manipuleren, vind je wel een ruimte waar die er tussenuit kan. En het kindje is geboren. Nu ga ik de bollen allemaal testen. En daarvoor heb ik deze speciale bollentester. Deze bollentester is niet zo makkelijk aan te komen. Je kan ze in principe zelf maken, ook met een krik en een adapterstukje. Maar als service kan DSTT deze ook voor je leveren. Hier schroef ik de bol erop. Zo, die zit goed vast. De ontlastnippel onder los en dan gaan we pompen. En kijk naar de manometer wat hij doet. En zie, de manometer loopt op. Als ik aan het pompen ben, loopt op. En dan op een gegeven ogenblik loopt hij bijna niet meer op. En dat, die waarde die we nu hebben, dat is de initiaaldruk van de bol. En bij deze bol is dat dus 60 bar. Dat is voor een voorraadbol ietsje aan de lage kant, maar heel behoorlijk. Nu ga ik een achterbol testen. Die moet minimaal een druk van 38 hebben. Erop schroeven. Dat die goed dicht zit. Ontlastschroeft dicht. En pompen maar weer. En je ziet hem nu oplopen, oplopen. En hier stagneert hij. En hij zit op 37. Dat is dus gewoon goed. Met de marges die erin zitten. Nu doen we een voorbol. Die moet minimaal 75 bar hebben. Ik ben erg benieuwd wat die doet.
Dat is jammer, want die zit nu op 52 bar, dus die is echt veel te laag. Dus deze moeten we gaan bijvullen. Of vervangen, afhankelijk van wat de mogelijkheden zijn. Nou heb ik hier veel apparatuur staan, dus we kunnen deze gaan vullen. Er zijn nogal wat Citroën specialisten waar je een bol kan laten vullen. Nou moet ik dat verlengstukje er eventjes afhalen, want anders past het niet in mijn bollentester. Zo, goed in de bankschroef en die gaat eraf. Ook weer even opletten dat ik die O-ring bewaar en niet kwijtraak. Die zit op 42, daar mag ook wat bij. Als veerbollen hebben we eigenlijk twee soorten. We hebben de zogenaamde deelbare veerbollen. Dat zijn de oudste typen. En later zijn daar gelaste veerbollen voor in de plaats gekomen. In zijn algemeenheid kan je zeggen dat deelbare veerbollen iets soepeler veren dan gelaste veerbollen. Maar een ander leuk verschil is dat bij die deelbare bollen, die kan je dus uit elkaar schroeven. En als dan het membraan kapot gegaan is, zoals je bij hier ziet, dit is eigenlijk een membraan wat helemaal verweekt is door de LAM, dan kan je er gewoon een nieuw membraan inzetten, dichtschroeven, opnieuw gas erin en je hebt een weer goed functionerende veerbol. Dat kan bij de deelbare bol niet. Dit is een deelbare bol die ik heb opengezaagd. En dan zie je dat dit het membraan is. Het is dus eigenlijk niet echt een membraan, maar meer een bolletje. En dan zit hier de gasdruk erin en zit hier de oliedruk. Dus dat is een heel ander systeem. Het is ook leuk om te laten zien wat nou het verschil is tussen een veerbol. Dit is een veerbol. En tussen de hoofdbol van het hoofdsysteem. Kijk, hier zit geen dempertje in. Hier kan dus olie heel snel in en uit lopen. Wat ook de bedoeling is bij die hoofdbol. Want dat is een voorraadbol die zorgt dat als er ineens heel veel hydraulische olie nodig is, dat dat dan ook vloep in één keer geleverd kan worden. De veerbol, hier zit een schokdempertje in en die maakt dat de olie niet zo makkelijk kan lopen en dat daardoor de auto bij in- en uitveren niet blijft deinen. De olie wordt afgeremd. Dus dat is het grote verschil tussen een veerbol en de hoofdbol. In die schokdempertjes zitten weer allemaal verschillende soorten. In ieder geval is het zo dat achterbollen andere schokdempertjes hebben dan voorbollen. En in de loop der jaren heeft Citroën die schokdempertjes steeds wat stugger gemaakt. Want vroeger vond men het comfortabel als een DS echt enorm deint. Maar later, toen het motorvermogen groter werd en de wegen beter werden, vonden veel rijders het juist comfortabeler als de DS wat minder deinde en wat stugger geveerd was. En dat varieerde Citroën door er andere dempertjes in te doen. Dit is een remaccu. Die zit er niet in bij een ID, maar wel bij een DS. Dat is eigenlijk ook een voorraadbol die zorgt dat je extra druk, olie onder druk in voorraad hebt, zodat als je gaat remmen, de remmen het altijd goed doen. Ook deze bol kunnen we weer op druk brengen. In het geval van de auto die we nu aan het behandelen zijn, daar zit dus niet zo'n remaccu in. De remaccu is eigenlijk de meest vergeten bol in de auto. Heel vaak wordt vergeten om die ook te controleren en op druk te brengen. Deze bol had te weinig luchtdruk, dus die ga ik eventjes met dit apparaat van DSTT op druk brengen. Even vastzetten. Zo. Hij zit nu op 50 bar druk. De stikstoffles heel voorzichtig open. Zodat ik hem naar ongeveer 80 bar, ietsje overdruk,
Vul. Zo, daar zit hij. Want hij hoort op 75 te zijn. Maar dan is het mooi om hem een beetje overdruk te geven. Hoeveel staat hij? 78. Keurig. Nou moet ik de hoofdbol weer gaan monteren. Ik laat eventjes de regelaar hier los zien als voorbeeldje. En dat moet ik dus daarboven in de diepte een beetje in het donker straks gaan doen. Daar zitten een aantal lastigheidsgraden in. Ten eerste moet ik schoon werken. Terwijl ik daar dus een beetje in de diepte werk, moet ik zorgen dat ik geen vuil hier naar binnen breng. Verder moet ik deze O-ring hier in het groefje plaatsen, zo. En dan moet hij blijven zitten, maar door de zwaartekracht heeft hij natuurlijk de neiging om te vallen. En dan terwijl die netjes blijft zitten, ga ik die bol erop schroeven. En ook dan weer heeft die O-ring de neiging om weg te zakken. Maar als je dat voorzichtig doet, zoals je ziet, blijft die O-ring goed zitten. En nou zit het. Dit wat ik nu heb gedaan, hier in vol licht in alle ruimte, moet ik zometeen dus daar in de diepte in het donker gaan doen. Ik ga nu die O-ring plaatsen. Ik doe er een klein beetje vet aan, want dan blijft hij wat makkelijker kleven, blijft hij wat makkelijker hangen. Verder is het natuurlijk ook belangrijk dat we vooraf even kijken of die O-ring nog wel soepel genoeg is. En bij twijfel zet er gewoon een nieuwe in. Nou ga ik de veerbol monteren. Eerst even goed schoonmaken. Pasvlak goed schoonmaken. Draad goed schoonmaken. Ja, en dan moet ik die omgekeerde bevalling gaan doen. Dus hij gaat er hier zo erin. Oh jee, en hoe had ik het nou ook weer gedaan net? Nou, dat wordt wel even puzzelen. Nadat een aantal keren toch die O-ring er weer tussenuit is gevallen en ik die terug heb gedaan, is het me nu gelukt om de bol te plaatsen en vast te draaien. En nu is het laatste slagje, doe je gewoon handvast en dan zit hij vast genoeg, dan komt hij nooit meer los. Nu ga ik de bol monteren, zelfde verhaal weer, hè. Even goed schoonmaken met een lapje, de draad en het pasvlak. En dan kan ik hem er gewoon op schroeven. Die zit en nou draai ik hem gewoon vast. En dan het laatste stukje met twee handen even goed handvast. En die zit goed. Vaster dan dit hoeft niet. Zo, nou kan de linker voorveerbol weer gemonteerd worden. Even dat pasvlak mooi schoonmaken. Dan de O-ring goed schoonmaken. Die is nog mooi soepel, dus die kan ik wel hergebruiken. Die hier in het groefje leggen. De veerbol heb ik het verlengstukje weer opgezet. En met verlengstukje en al kan ik die erop schroeven. Zo, aandraaien. Weer met twee handen handvast. Het is vast genoeg. Die zit. En dan kan de rechter erop. Zo, nou de motor eventjes starten. En dan met draaiende motor weer die ontlastschroef hier, nummertje 12, vastdraaien. Zodat het systeem op druk komt. Daarna de auto in zijn hoogste stand zetten. Zodat de steuntjes er onder vandaan komen. En dan is het belangrijk om eventjes langs te lopen of er LAM-lekkage is bij de bevestiging van de bollen. Want wie weet heb ik toch ergens een ring niet helemaal goed ertussen gedaan. En dan is het klaar. Dank u voor het kijken naar deze film van de Stichting DSTT.